2 afleverings, 4 festivals, 4 kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet on? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. Joet dompelen wij eens onder in de wraad van belibbing. Eerst zullen we maar een Snake Week fan naar het fantasierieke festival Imaginarium. Voor de tweede keer is Park Vijversburg in Tietjerk het decor van prinsessen, ridders en filmfiguren. Maar het festival is net compleet zonder bargezitten, live muziek en ambachtelijkie. Let your imagination go wild. Ja, daar is hij weer, Snake Week hipster Paulus. Die fantasie krijgt nou alweer de vrije loop, net, Paulus? Het is heel mooi. Bij zijn but en kekker klien past hij het beste tussen hippe zielkakkers. Maar deze man stiert even voor alles. Nog even geduld en dan komt die gastvrouw die Hellinger. En daar is uw gast en jonkvrouw te hinder, Signe Sanne. Maar haar hinder Bliss komt ze al zo'n jongen hier op fantasyfestivals. Signe heeft altijd al zo'n fleurige fantasiehonger. Maar wat is er nou zo leuk aan Imaginarium? Oh, de verschillende mensen en de sfeer. Dat iedereen elkaar accepteert zoals ze zijn en zoals ze komen. En wat is een vooroordeel? Ik denk dat heel veel mensen die nog nooit naar zoiets zijn geweest, dat ze het zweverig vinden. Hoe zocht Paulus eruit, denkst? Gimpen, spijkerbroekje denk ik. Donkerblauw en wit, marine look. Wat verwachtest van hem? Ik hoop dat hij zich mee laat voeren met de sfeer en de rust en het plezier dat hier heerst. Paulus, hey, wat zei ze ervan, jongen? Ja, ik denk als hij zo'n goede hoofd is als ik, dan komt het helemaal goed. Hoe zocht Signe er trouwens in die beleving uit? Een lange jurk, denk ik. En lang hier, misschien een pruik. En een toverstaf of een zwaard. Zit er dik in. Wat brengt deze dag? Ik denk dat we weer hele leuke opdrachten doen. Die ik toch nog keer winnen. En ja, we gaan een hele festival gaan beleven. En die belevenis die begint nou. Hey, Hoi! Geweldig dit. jij bent Paulus. Yes! Wat leuk dat je er bent. Goeie. Ik ben Signe. Paulus, hoi. En dit is Bliss. Geweldig. Hij doet niks hoor. Hij is echt, hè? Hij is helemaal echt. mooi, man. Van kop tot staart. Wat leuk dat je bent, joh. Ja. Je ziet er al bijna helemaal goed uit met die ik baard. dacht, ik ben er klaar voor. Je bent van harte welkom. We gaan van alles doen. We gaan eerst jou helemaal omtoveren. Mooi. Dat je nog stoerder Ja. wordt. En misschien even schminken. Oké. Kilt passen. Ja, Ja, tuurlijk. ik wil nog niet alles verklappen. Oké, ik heb ook geen onderbroek aan, dus dat komt Oh, goed nou, aan. dat komt helemaal goed. Dan pas je er gelijk al bij. Precies. We gaan eerst even naar ons kamp toe. Ga je mee? Ja, ik loop wel met je mee. Hier zijn we, Paulus. Oh, mooi man. Welkom in ons kamp. Yes. Ik zou, Nou, ik ik voel zou me al zeggen, direct... treed binnen. Yes, ga ik doen. Ontmoet iedereen. Ah, de sap staat clear. Oh, en daar is onze ridder. Yes. Ja, Oh, goeie. Hey. Paulus. Tony, hallo. Tony. Mooi pakje man. Ja, hè? Ja, Ja, er komt ook nog een helm bij. ja precies. Goed verkoelend airco-systeem, denk ik, of net? Ja. Ja. Ja, alle gekkies op een stokje. Maar wanneer ben je nou een echte fantasy-fan? Het zijn meestal mensen die in het dagelijks leven allerlei rangen en standen hebben. En die hier gewoon komen om hun eigen vrij te voelen en verkleed te gaan. De fantasie is de grens. Dus alles wat je je kan verzinnen, dat kan je aantrekken. En niet iedereen is gelijk. En dat is het. Dat zijn fantasyfeesten. Dat moeten we ook eens proberen. Heel goed. En de outfit? Ik heb glitterschubben. Check. Zo'n buideltje en er zit een echt mes aan. Check. En middeleeuwse schoenen. Check. Dat is een vikingketting. De hamer van Thor en die geeft kracht. Check. En ik vond op straat een veer, dus die heb ik in mijn haar gestoken. Check, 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 check. We hebben wat voor je meegenomen. Oh, dit heb ik on. We hebben verschillende tunieken, dus je mag kiezen. Kijk. En dingen voor om je arm, dingen voor om je been. En een buideltje waar je wat spullen in kwijt kan.
en een zwaard. Ik zou zeggen, kijk maar even of het past. Als het niet lukt, dan roep je maar. Precies, nou ik ga mijn best doen. Ja, denk op het zwaard. Tensie in, ritske dicht, metamorfette. Awesome! Awesome! Ja, ik hoor dat het gevoel bij je komt. Er komt een beest uit die tent zometeen. Release the beast, Signe. Houd het spannend. 1, 2. Wow! Ja, Amazing! kijk dan. Goed man. Oh, blij dat ik weer Ja, tent ben. echt. Helemaal goed. Slokje water? Ja, lekker. Oh, Ja, dat gaat even wennen worden. Kunnen orenbeziekers die echte fantasy-fan herkennen? Ja, ik vind zeg maar de mooiste. Dat is toch wat meer fantasy. Het ziet er zelfgemaakt uit, zeg maar. Het is een mooie baard, vind ik. Ik vind dat een heel mooi kostuum. Baard, dat doet het hem. Mag ik een stukje van je lenen? Dan plak ik hem er zo aan en dan... Ik vind de vrouw er beter bij passen, want die is meer af. Hè, met de accessoires en de jurk. Ik ben gewoon helemaal klaar. heel goed. Yeah! Boks houden. Maar de metamorfose is nog net compleet. Kan je hem even tatoeëren? Tatoeëren of een... Nou, het hoeft er niet permanent op hoor. Wauw. Echt mooi, ja. Super, dankjewel. Ontzettend. Ga je mee? Ja. Ga het volgende ding doen. Ja, Paulus, we zetten die onder het werk. Je weet dat ik met mijn pony hier ben. Ja. En het is heel veel plezier en heel veel lol en lekker zitten soep eten. Maar we gaan ook aan het werk. Leuk. Ik ga zo hier op het veldje een showtje geven. Precies. Ik wil je even helpen met wat Ja, dingen. ik wou net zeggen, kan ik net doen. Ik help je graag. Ik ga zo Blizzard klaarmaken. Oké. Die bordjes die gaan we zo neerzetten. Ja? En dan ga ik ze omtikken met de speer. Wel. En dan mogen ze weer recht overeind. Ja. Dus als ik langs ben geweest, nou ja, Kijk, kan jij ze ze weer, weer precies. overeind zetten. Ben En ik jouw, verder gewoon... ben ik jouw schildknaap? Mooi. Zo. Speren mooi. Vaandel. En een vaandel. Denk je dat het zo lukt? Tuurlijk. Oké. Kutte jongen. Blizzard. Best. Nou, hier is Blizzard. Hi ventje. Hi. Werk de Paulus, wat bist om aan het dwaan? Ik ben de boel aan het voorbereiden. Ik had de ponyshow begint straks. Dus er gaat echt wat gebeuren hier. Leuk hè, die Paulus. Hij is cool. Echt super. Maar we hadden meteen goed geschoten, hè? Toen we hem zagen, zeiden van meteen, dat gaat hem wel Dat worden. gaat hem helemaal lukken. Ah, ik vind het ook volgens mij machtig. Dus ik hou de boel een beetje in de gaten. Want het trintje oor zit te gaan. Ja, hij is gewoon gelijk lekker zichzelf. Ja, ik ben eigenlijk wel een beetje bang, maar het is net terug. Dus. Op naar de show. Paulus staat daar gewoon helemaal klaar, jongen. Wat goed. Lieve mensen, dames en heren. Heer. Ik ga een showtje doen met mijn pony. Nou, een showtje? Dit is een full-on spectacular horse experience. En achter. Ja, dank jullie wel. Ja. Ben je weer goed verzekerd? Super. Woe. Dank jullie wel iedereen. Tot volgend jaar. Signe, Bliss en Paulus, het blijkt een topteam te wezen. Goeie show, hè? Tjoch Tjoch. of school. School. School is er. En vanzelfs hadden we weer een opdracht voor uw kandidaten. Een opdracht. Een opdracht. Spannend. In middeleeuwen wienen de pielk en bogen tegenwichtig voor de jacht. Zonder pielk en bogen geen vlees op tafel. Ja, dat klopt wel. Waar van Jim kan het beste bogen zitten? Nou, dat win ik wel vandaag, hè? Wat denk jij? Ja. Dit werd appeltje-eitje. Ik denk, ik als man zijnde, om je hand-oogcoördinatie. Maar ik heb het wel eerder gedaan, maar dat hoeft hij niet te weten.
Nou, ben ik heel goed in darten. Dus dan maak ik wel eens 180 Paulus. Dus. Ik ga niet mijn best doen om te winnen. Ik ga hem gewoon inmaken als een koekje. Als een augurk. Dat willen we wel eens zien. Nou, welkom alweer. Je moet aan een paar shirt met ellebogen. Ellebogen, niet strekken, onloeken. En dan kun je hem loslaten. Het gaat om. Dit gaat om. Waar zul je winnen? Oh, mijn voet zit in de weg. Prepare for battle. Zo stappen, dan omdraaien. En dan tellen we tot rijden. En dan tegelijk shitten. Oké, best. Nee, en Paulus. Een epische strijd tussen twee scherpzitters. Maar waar treft waar het eerst en wint deze showdown? Lekker ingemaakt! Ik sta op je tenen. Oh, gefeliciteerd. Dit was vet. Dat is echt leuk. Heel cool. Dankjewel dat je me hebt laten doen. Alsjeblieft, Heel geen probleem. van je. Oh. Kijk hem, man. Signe wint. Deze is voor jou. Oh, Weffelend. Leuk. Weet je jou, Strawerenburger? Ja. Die gaan we even burgemeester maken bij het kampvuur. Bam. Eerst nog even een genietje van een stukje muziek. And I'm laying out in my winter clothes, wishing I was gone, going home. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la. De dag zit erop. Tijd voor een evaluatie. Oh, super. Meegenomen, jongen. Kunnen we even de dag doornemen? Ja. Oh. Tjoch, skool. Wat vond je ervan? Hartstikke leuk. Ja, heb je Hartstikke gemaakt? leuke dag. Maar mijn outfit weer ik al vanaf het begin al, want het weer perfect. Boogshit weer ik leuk. Ja, ik ben blij dat ik gewonnen vermaken, heb. ja. Kijk hè. Sorry, jongen. Oh, Weffelend. Ik heb die leuk geholpen met het hinder, maar de demonstratie. Ja, ik vond het heel leuk dat je erbij was en alles meedeed. En alsof je erin thuis hoorde. Ja. Volgend jaar ben ik er sowieso bij. Toppie. Dus hartstikke Proost, leuk. jongen. Bedankt voor de leuke dag. Open de pop. Doei, Paulus. En nou op naar het magische sci-fi met Signe. De Groene Ster in Ljouwert is de droomlocatie voor muziek, kunst en spiritualiteit. Voor het tweede hier op Riegen komen psychedelics uit de hele wereld naar sci-fi om te douchen, chillen en trippen. Namaste. En daar hebben we uw psychedelic chick Elisabeth weer. We kennen haar van de metalbelevenis mooi Melle. Maar nou zit ze lekker in haar eigen aura. Deze powervrouw is vrij van geest en doen ze het op lete voeten de sterren van de hemel. En wat is er zo mooi om sci-fi? De hele sfeer is hier fantastisch. De decoratie en alle mensen zijn helemaal blijd mijnwander. En wat ik altijd verneem op zo'n festival is dat door al die positieve energie komt er een gigantische energieboost volgens mij bij de wereld in. En dat vind ik gewoon fantastisch. En wat is hier not dan? Dat kun je net gek nog. Maar wat ik wel altijd verneem van ik sliep hier eigenlijk bijna net. Want dan was ik gewoon alles meenemen. Dus net een volle sliepen, zoals ik altijd. Hoe zocht Signe eruit, denkst? Ja, om iemand iets met elfje kleden of zo, wel aparte squon of het hier misschien apart. Of ja, dat kan ik misschien wel sminken, want dat ken ik alle kanten nu natuurlijk. En hoe zil zij sci-fi beleef je? De ene verbazing naar de andere verbazing. De decoratie, alles, de hele sfeer. Ik denk dat ze het hier super leuk vindt. Er is hier zoveel te doen en te beleven. Ik denk dat we eigenlijk hier te kwaad hebben om alles te doen. En er was eens het Imaginarium famke Signe. Even een slokje van het heilige Groene Sterwetter en het feest kan beginnen. Signe zit vol energie en geeft geen uitdaging uit de waai.
Bist een beetje klaar voor sci-fi? Ik stapte uit bed en ik dacht, ik laat alles op me afkomen. Want volgens mij wordt het één grote achtbaanrit. Dus gewoon heel hard vasthouden aan het hekje en gaan. Wat is nou die beeld van het festival? Heel vrij, heel veel bijzondere mensen en hele harde dreunmuziek. En hoe zocht Elisabeth Ruud tekst? Piercings, misschien wel gezichtstatoeages, dreads in haar haar. Hele kleurrijke kleding, hele wijde kleurrijke kleding. Ja, dat is Elisabeth. Hallo. Hi, jij bent Elisabeth. Ik ben Elisabeth. Hi. Nou, welkom op mijn festival. We Dank je. gaan een hele leuke dag beleven. We gaan dansen en ik neem je helemaal mee in de sfeer. Het is hier super te gek. Ik zou zeggen, kom mij naar mijn kamp. Heerlijke Jamaican, daar hing ik in. Dit is een beetje onze basis, zeg ik altijd. En nou ja, wie maakt natuurlijk aan het filter, dat snap ik, want daar is de belevenis. Oh. En nou ja, als we daarheen gaan, dan ja, die kleren ben hartstikke leuk. Maar ik denk het is heat om, sfeer misschien. Dus er kan wel wat oorkleren onder. En dat ga ik regelen. Oké, Ja. dus ik ga er meer uitzien zoals jij. Ja, dat is iets, ja. Ja, ik ben dat benieuwd. komt helemaal goed. Maar hoe zocht een echte sci-fi fan er nou uit? I don't understand. Sie sehen sehr natürlich aus, nicht so viel Schminke und ja, viele fühlen sich verbunden mit der Natur. Van die boselfenpakjes en dan de dreadlocks en dan maar veren erin. En dan maar ja, zo'n een boselfje. Money belts voor je water, heel belangrijk. En ja, gewoon dat soort handige dingetjes. Everyone is just who they are and everyone accepts it. That's what it is. Yeah, acceptance. Yeah. Tolerance. Yes. Yeah. Nou, ik ga hier een hele stapel kleren. Ik want ik zie het. had zoiets van, was maar eens even zien. Het is een hele mooie wikkelrok. Oké. En dit is echt een hele mooie. Ik denk dat die misschien nog zelfs mooier is. Ik heb voor die een heel leuk jernbandje. Oh. Ja, want ik maak echt wat versiering bij. En natuurlijk, wat net missen kun je op een festival. Iedereen heeft hier een heuptasje. Dat is wel handig, want daar hou ik Ja. wel van. Ik zou zeggen, heel veel plezier. Ik zal de tent even verrieten dan. Graag. Pleert de fjotjes, hè? Ja, doe ik. Tentje in, ritske dicht. Ik heb niet van die mooie gouden teennagels. Nou, ik ga helaas geen nagellak mijn aan. Dus, jammer. maar die fjotten zullen toch wel vies worden, want het is hier wel wat drekkig hier en daar. Nou, ik heb hele witte benen, dus dat... dat heb je net. Dat is Maak wel het al je goed net ook. het. Tada! Ja, helemaal fantastisch. Prachtig. Hippie. Ja. Ik kan er helemaal met trots op Blote zitten. voeten, zwierige rok. Hartstikke Lekker mooi. fris hemdje. Ga nou hier een verrassing. Oh. We doen nog een mooi plakplaatsje erop. Ah. Nu even zien. Dit is je rug. Helemaal perfect. Oh, nou. Geweldig. Dankjewel. En kunnen orenbeziekers de echte sci-fier herkennen? Zie. Ah. You can see that she has worn socks. Ah, yeah. The middle. Yeah, that's correct. The middle one, really, for sure. She has the half of the left lady and the half of the other lady. So she's a beautiful mix. Nou, dan heen beide won. Echt op sci-fi fan. De Psytrance is gericht op loszittende kleren. Check. En net even het heuptasje, want ik kan lekker de hand vrij horen als het een doorsje is. Ik kan een hele leuke bindie opplakken. Bleert de fjotten. En het belangrijkste, een grote smile op die gezicht. Want daar wordt iedereen helemaal blij van. Let's go! Let's go! Op naar de Doenslier. Dus ik sta hier spontaan te dansen en je zegt van, oh jee, ken ik dat wel? Ik zeg gewoon dan. Elisabeth die ging echt meteen helemaal erin op en los. En toen begon iedereen eromheen ook te dansen. Nou, dat voel je ook wel een beetje zo bij het groepje horen. Grote blijheid, mensen zijn overheerlijk om te dansen. Een hele fijne, gemoedelijke sfeer. Het is heel bijzonder. Ik heb er bijna geen woorden voor. Je hoort heel veel echt van liefde en iedereen houdt van elkaar. En ik heb eigenlijk het gevoel dat ik niet zo
zo dicht bij Leeuwarden ben. Dat ik op vakantie ben ergens ver weg. Maar er is ook plak voor hegere kunst op sci-fi. Als je ook wel een pruttel haast van wie haar energielichaam, chakras, zeg maar. En dat is ook een pruttel waar we omkomen, zeg maar, in de kunst. Hè? Van dat, Van die Indiase motieven, hè? Klopt. Deze vind ik echt fantastisch. Mag aanraken? Ja, die maakt wel een rijtje. Ah, kijk eens even. Wow. We kunnen even in de 3D. Nou, dan wordt het nou nog mooier. Jeetje. Oké dan. Wauw. Ja, dit krijgen we net op de camera. Zeg. Maar het maakt echt wel super. Dit is ook een beetje de LSD-ervaring steeds. Maar daar is geen bril meer nodig. Dan schuurt het tussen alle keer. Dan beweegt alles. Het verbreedt, dus dan kan je Werkelijk skitterend, Jer. Even shoppen, dames. En daar hebben we de squam. Mijn maat. Ook nog. Ja. De tas. En ja, hoe kan het decors? De sieraden. Nou, ik denk dat ik voor die pasta ging. Dan doe ik de vegaburger. Sit down. Nou, ik ben benieuwd wat het smaakt. Het ruikt heel lekker, ja. Lekkere groenten. En ik geloof dat het wel mijn eerste vegaburger wordt. Serieus? Ja. Is het een vlees eten? Ja. Ja. En als je een burger neemt, dan is het meestal, ja. Maar ik zal zien. Ja, lekker eten. Na een hapje van de vegaburger is het terug naar de Magic Forest. Oh ja, mooi. Mooi, hè? Heel mooi. Ja. Weer een andere wereld. Weer een andere wereld, ja. Geen festivette aflevering compleet zonder opdracht van zelfs. Volgens mij krijgen we een opdracht. We gaan een opdracht. Nou, zullen we zien wat erin zit? Ja, kom maar op. Op psychedelische trendfestivals wordt er op alle verschillende manieren inspelen op die zintuigen. Een goede balans in je lichaam is daarom wichtig. Waar voor je kan het beste inwurren met de ierde. Wat soort wijze? Nou, het is pooiballen. Een pizzie met lampjes en touwtjes in het roem zwaaien. Helemaal trippy. Let's go, dames. Zo? Ja. Als je die lichtjes zo en dan muziek hoort, ja, je hebt helemaal geen paddenstoelen nodig dan. Ja, Signe, die is hartstikke leuk. Dat is een natuurtalentje volgens mij. Dank je! Het moet duidelijk wezen. Signe had won. Ja, heel blij voor mij! Hey, dit is verdiend. Daar is hij weer. Ah, lekker. Weer. Het is het eind van de dag. Hoe wie het nou voor de dames? Zo, zitten we weer. Noffelijk. In onze chill. Ja, lekker. En ik heb nog steeds niet het gevoel dat ik alles heb gezien. Er is nog veel meer. Ben en Dijk is hier net alles doen. Dat komt uiteindelijk wel op deel. Ik heb wel een hele goede indruk gekregen van hoe Mooi. het is. En ik heb echt mijn oogballen uit mijn ogen gekeken naar de mensen en naar later ook de lichtjes en de omgeving, hoe die is aangekleed. Ik zeg, even een tukje doen. Even een tukje en dan, doen. En dan verder. Het hoort je nog net op. Oh. Want dat deed je gewoon 24 uur terug. Echt waar? Ja. We moeten gewoon door. En dat had ik voor een moment al zijn van ja, wat mag je vooral net, want net te volle sliepen. Want anders Oh krijg je het net joh, met mij. even een knippertje en dan gaan we weer door. Nee, oh nou ja, vooruit nou. Dan gaan we weer verder. Ja, dat dacht ik hè. En de famkes tuurlijk in lekker het feest weer in. Nou, dit wie het werd, voor wat u zo belangrijk. Heel moeilijk. Oké. Een dikke, vette festivette tuut. Hoi Jim. Wat een avontuur. Doei. Maar een geweldig spektakel dit. Echt genieten.